President Chandrika Prasad Santokhi is vertrokken naar de Bahama's voor het bijwonen van een CARICOM-staatshoofdenvergadering. Deze speciale CARICOM-bijeenkomst begint morgen. Naast het bespreken van belangrijke kwesties is er ook een ontmoeting met de vicepresident van de Verenigde Staten van Amerika, Kamala Harris. Het doel van de bijeenkomst is het lanceren van een Caribisch-Amerikaans partnerschap met betrekking tot klimaatverandering en het aanpakken van de klimaateffecten. President Santokhi is op zaterdag 10 juni terug in Suriname. Op dinsdag 30 mei 2023 is de decemberstrafzaak in hoger beroep voortgezet. Namens de vervolging heeft de waarnemend procureur-generaal A. Niamat het repliek in de zaken van Bouterse, Brondestein, Dendu, Dijkstil en Geoffrey gehouden. Het repliek is de reactie van de vervolging op het pleidooi van de raadsman. De verdachten Dijkstil en Brondestein waren niet aanwezig op de terechtzitting. Het Hof heeft bepaald dat de behandeling van de 5 strafzaken op maandag 31 juli 2023 zal worden voortgezet. Suriname participeert van 5 tot 16 juni aanstaande de 111e internationale arbeidsconferentie te Genève, Zwitserland. Op deze conferentie worden belangrijke onderwerpen besproken zoals sociaal rechtvaardige klimaattransitie, standaarden voor on-the-job training, arbeidsbescherming, het nakomen van de statutaire verplichtingen als lid van de ILO en de uitvoering in de praktijk van arbeidsverdragen. Met betrekking tot de statutaire verplichtingen, zoals het rapporteren aan het comité of expert van de ILO, heeft Suriname een goed track record, net als overige landen in de regio, zoals Trinidad en Tobago, Jamaica en Montserrat.